Ja. Jullie waren meestal de derde. Oh yeah, me too. Okay, which one? That one. I've got... Bij die positie zijn we verder gegaan. Dus op een gegeven moment is het hele gedeelte allemaal veel uitgewerkt. Nogmaals onze dank voor de gemeente dat ze daar meegewerkt hebben. Tot een zo bijzonder schitterend eind te sturen. Ja, dat was dus de aankomst van onze Volke Sigmund en ik mag dus iedereen... Ja, ja. En dan hadden we Het is toch vanaf 10 uur geloof ik. Ik heb hem gezegd. Fantastic. A classic bike to ride classic motocross. Yes. And then I knew via Herbert Simon from Germany, I knew Siegfried Wirtz here a lot of times. Mm-hmm. And he had some rusty thing standing in his garage. And I asked him several times, why don't you let me buy it? It's just getting rusty here. I can fix it up and have some fun with it. And I knew Siegfried for many years, but I said, no, it's for my sons, he said. And then, after a certain time, he found out that the sons didn't have any interest in that. So then he let me buy it, and I took it home. And then Nisse Hedlund, the manufacturer of this bike, he came from Stockholm to us, and we should go together on a trip to Germany. And then I said to him, I will show you a very nice thing I have bought in Germany. It is a Monarch, because Siegfried Wirtz always called his bike my Monarch. Ah, yes. And then Nisse, he looked very, very surprised and frightened and said, that is not a Monarch. My first feeling was fooled. Yes, yes. But it wasn't. It was, he said, it has 3 holes in a bracket underneath, 30 millimeter size, and that is a bracket for the gearbox. Turn it around, let me see.
that is the bike from 1964, the Grand Prix bike from Wolf Tibley. Oh. And then of course it was stop the bikes, now playing around with this one. So then it was a restoration to the shape it had in 1964, and that's how it's standing down there now. Okay. Yeah. And then of course we had to build a copy of it. So we had to look up another Highland engine and another frame. Okay, okay. Yeah. Als je toch een zijspel wilt, vat hij naar mee en die waren dan gaan kijken, het was een heel mooie staat en dan kwam je terug bij hun terecht. Oh, wat leuk hè. Ja, Zo klein is die wereld, dat is ja. Die verhalen die zijn fantastisch. Ja. 500 junioren, 4e plaats. Nou, dat was een uitschieter, maar ik sta er wel in. Maar je was wel junior? Ik was wel junior, ja. Dus jij gaat nooit in de grote, of ja, even flauw gezegd in de grote, allebei niet? In het bijprogramma. In de bijprogramma's, oké. Als je dan hier in het bijprogramma moest rijden, nou, dat was toch een belevenis. Dus al die mensen en ja, motorijen, joh, dat is toch gigantisch? Ja. Het was een hele eer om te doen. Ja. Daar bleef je gewoon naartoe. Ja. Toch, maar in welke jaren zijn jullie? In de jaren 60, 70. Eind jaren 60. Eind jaren 60, maar toen was het hier nog groots hè, in de jaren? Ja, ik heb volgens mij in 74 heb ik nog een foto van, waar dat ik hier mijn naam in het boek staat. Ik weet niet welk jaar het was, maar dat is begin 70 ongeveer. Oké. Ja. Dan zul je het programma boeken. Oh, zeker. Wat is dat? Oh, wacht even. Hou vast. Dat is in 1971, 52. De Azen, ja. Moet je nog opstaan. Ja, dat is mooi. Over de NUB naar de kaart. Dat is zo leuk. Leuk hè? Liever staan.
Dat ben je nog niet bij. Alsjeblieft. Mag ik mijn foto's maken binnen? Ik denk het wel. Oh, oké. Dan willen mensen samen een foto stellen. Oh, dan is het goed. En dan kunnen we... Hier ons achternoem. Dat is ook iets kort achter elkaar. Ja. Ja. Je wordt wel een beetje lengte hebben, we kunnen niet meer op. Ja, iedereen blijft gewoon achter de lijn. Ja, de kennis bij die werkt.